Dus hadden we de vaatvier op 180 graden. Het is hier de Ome Willemdag. En dat doe ik meestal even met Peeske. Dan komen mijn omkes even gezellig del. Nou ja, ze komen ja, als je een moer zien. Dan is op springkussen. Zeker even wat snoepjes. En om moer stolven dus hadden we de vaatvier op 180 graden. En dan bakken wij wat pataten frikandel en neem maar op. En dan, nou, de metjes dan eten. Dan biatjes hier wel wat. Weer nemen met de trekker in een blokje om. De berommer pakken wij van hier zijn maar een blokje om. Nou ja, dus als je het Ome Willem daar er eigenlijk zo'n beetje uit. En hoeveel omkesessers had Ome Willem? Nou, Ome Willem had zo'n omkesessers. Ja, die vind ik geweldig. Ja, Nou, dat is een goed teken. ja net? Ja, daar heb je wel vanuit. Trucjes doen. Ik ken daarop trucjes doen. En ik ken nog koppelhallen. Yveske, wat vies je van Ome Willem? Heel leuk. Leuk. Ik kijk leuk. En wat had je daar dingen bij Ome Willem? Op het trekkerwes en op de motor en op een springkussen. En wel patatjes.